we hebben dus verschillende fruitbomen, maar verschillende rassen. Het zijn hele oude rassen. Oude rassen van stoofparren, oude rassen van appels, oude rassen van honappels. Dus het is een hele oude boomgaard met een lange geschiedenis. We willen het graag weer in eer herstellen. Het is een perlin goed snoeit, maar nou moet het elke keer onderhouden worden. Vanwege de oude rassen kun je het samen wat doen. Dat met de mensen doen die daar gestudeerd hebben, die daar oefend hebben en dat vaker doen. En daarom doe ik het zelf net, maar dan denk ik, dan is het beter dat de Hoogstambrigade dat doet. In 1999 werd het Troggelonskipsbeheer een gratis cursus snoeien doen. Als prestatie wordt de cursisten vregen om zo nou en dan vrijwillig te helpen met snoeien. Dus hou voor jouw oude fruitbeem, maar het hier kan jou helpen. En als Josephine kinderen, schil je dan de Heegstambrigade. Het is een prachtige combinatie van hobby, sociaal met elkaar, landschap onderhouden. En wat heb je zelf met hem? Ik snoei zelf ook door de week. Ik heb een eigen bedrijf, eenmanszaak. En ik was ook een van die mensen die toen die tijd begon. Ja, dat is onze coach, Maar, dat is de expert. Oké. Dus ik ben eigenlijk wel voorruchten dat hij bij mij in de WM zit, snap je wel? Ja. Maar wie heb ik al eens een keer een hele dag mooi situatie in de WM zitten? Wie de ladder omvallen? Of, Maar met onze draaien zelfs. Nee, mooi trein. Dit mooi trein. Maar dat hij nog een volle grotere WM dan deze. En wij binnen natuurlijk ook om wat te leren. Dus dan hoe lees je wel eens even van, nou, zullen we die eruit zetten van? Of die? Nou, dus dan, ja, dan ben je nogal even in het wandelen met z'n WM. Bent u wel eens uit de boom gevallen? In Australië wel. Zo ben ik hier terechtgekomen eigenlijk. Ja. Ja, ik was uit een boom gevallen en moest ik regelmatig naar het ziekenhuis voor controle. Dan trof ik een Nederlandse vrouw in een café daar in de buurt van het ziekenhuis. Anders was ik nooit in de stad gekomen. Maar in Nederland ben ik nooit uit een boom gevallen. Ik heb heel vaak een harnas aan. Met een touwtje vast. Ja. Dus dankzij het snoeien heeft u de liefde gevonden? Zo is het gegaan. Ik heb vanochtend een KW-vraag binnen gehad. En nou mis ik met name de reclameartikelen. Kan er een heel pak in? Klopt, ja. Ik heb morgen geen KW-vraag. Ik krijg morgen wel alle vers, zeg maar. Want wij gaan donderdag heropenen. Hoeveel dagen heb je hem nog? Nog een rommel met de lei. Oermoen, tongetje, dan geven we melden en dan mogen we wel los. En ga je hem het oprijden? Ja, ik ben geen waarzegger. Maar ja, uiteraard zullen wij er wel lucht in, want anders begint er net om. En daar zijn nog zelf mee bezig geweest met, maar dat zeg ik, het is daar een weerwaar van kabels en er zit nergens een signaal op. Ja, en dan gaat de winkel in hielpen op en aan. Ja. Want je hem het echt west. We hebben, nou dit zou de vierde winter geweest is, maar dat we dicht geweest zijn. Nou, 2010 hebben we besloten dus om 's winters dicht te gaan.
En ja, je bent zelfstandig ondernemer, dus ja, je blijft in principe nooit stilzitten. En die beslissing toen, ja, dat had dus ook nooit lekker zitten. Want hoe dien je met doel? Wie het dan simmers hier met 's winters dicht? Ja, wij gingen dan, ja, dat wie dan zeg maar krijgt hoe het mij dat weekend voelt. Maar meestal het laatste weekend in maart, het eerste weekend in april, gingen we dan hier. En dan tot en met zo'n beetje het laatste weekend van oktober. Heel vertrouwen in de toekomst. Ik wel, ja. Ja, ik was een periode al met name toen dus dat we besloten hebben om dicht te gaan en dat het vertrouwen er uiteraard net weer. Want toen heb dus ik de keuze gemaakt om dicht. Maar nee, ik zit 200% zie het goed komen. Is goed, dankjewel. Oké, dag. Ik zie hier en daar nog wel wat lege Ja, schapen. maar dat is, we hebben een rommel wat al daar en al we die laatste paar dagen 's nachts nog trokken, maar toen zit de winkel vol. 100%.